paraplu. Onze opperbok, de burgemeester van Valkenberg, mijn pap. Joep, als de moelenmaker, maar ook het gezicht van de vastenavond. En waar ik geweldig veel waardering heb, hij is er altijd en heel die traditie heel hoog. Maar ook de discipline in de club, dat ze moeten weten dat ze iets voorstellen en op bepaalde momenten daar ook echt voor moeten staan. Piet staat altijd klaar, samen met zijn echtgenote, maar hij staat nooit voorop. Hij leert er zich nooit op voorstaan. En dat is een geweldige kwaliteit, Piet, wat ik onvoorstelbaar in dich waardeer. Hier ben ik dan. Dus wij hierheen gekomen met een vaderlijk en moederlijk gevoel. Maar ook met een blij gevoel dat sommige dingen heel goed verzorgd zijn. Dat vaderlijk en moederlijk gevoel je op de best toeschuiven. Want als je het nodig hebt, om het toch nog in het fatsoenlijk Valkenbergs te schrijven, en daarom ben ik hier van de Valkenbergse dictionair, dan wenst u Bernard Laan nummer 6 wat te vinden. Lang, lang leven de Linkerbeer. Halleluja, lang, lang leven het beer. Ik heb veel geluk, ik maak mich niet druk. En zit ik in de koffie op mijn eigen zitten en hij opent altijd met weer de Gulle Valkenberger af. En die ik wel een fan voor een vroeger terug in de show zijn, moesten we ook met een gebed openen. Maar heel dat schreef was aan. En Piet is wie van ons, de man van de centen. En ja, dat is. En mich lekker amuseren, dat zit me in het bloed. Kom ik Dat is ook meneer Doornij. Ik maak mijn vrouw weer wakker. Goed, van kom ik niet met leeg Henk. We zien wat Zandvoort, we hebben niet veel geld, we hebben altijd wat geld in de tas om het met te brengen. En we hebben natuurlijk een Prins Noël. Die kennen we nog beter in Valkenberg, in die grote, omdat de prins te hebben die Noël heeft. Dan moet daar wel ooit de kerstmisgebouw was in hem gaan. Hoe is het toch? Je kunt er niet hier naartoe. Hier ben ik dan, hier is die man, ik ben gezakt, maar daar kan ik niets aan doen. Ik kreeg een rondje van mijn broek, reeds ik ben gezakt, toen zo'n belske te lopen stoel. La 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 la. Dus 22 jaar is Joep president. Op Piet is 11 jaar niet meer nerveus in de buurt zijn penningkutter. Zijn samen met de Limburgse vastelovensverenigingen zeker niet onbekend. Vaak zien mensen die heel erg blij zijn met het verkrijgen van een linkje van haar majesteit. Dat is een heel waardevol iets. De moesten laten de rupsvallen af en de armen weer van hartstikke door de buurt van plaats lopen. En die kunnen vandaag opnemen in die orde van verdiensten. We hebben ze dik verdelen. Zeker wat ik zie, en ik denk dat het te ver ging om nog meerdere stukken wachten op de sommen was dat allemaal voor deze verdeling neus door. Dat is in ieder geval werkzaam in het kredietcrisis geworden. Dat veel rust mee. Dus ik zou de keer willen opnemen in de orde van verdiensten van de SLV als dank. Dat ze ook meedeels in het ons cultuurgoed door de Limburgse vasteloven en in bijzonder in Valkenberg. Wil ik te veel salut? Hartelijk feliciteren. Dat is helemaal mee, joh. En we hebben wel eens opmerkingen. En die worden dan soms negatief uitgelegd. Maar onze opmerkingen zijn altijd positief. Die willen bijdragen tot een geweldige carnaval.